De Oscar-uitreiking krijgt misschien een Brabants tintje, want de documentaire Stand van de Sterren maakt kans op de Amerikaanse filmprijs. Hij is gemaakt door Leonard Retel Helmrich uit Goorlem. De Amerikaanse zender HBO heeft de film gekocht en wil hem vertonen in bioscopen in New York en Los Angeles. Stand van de Sterren is het derde deel van een trilogie. 12 jaar lang wordt een Indonesische familie gevolgd die in de sloppenwijken van Jakarta woont. En door een christelijk gezin te volgen, toont de film de actuele thema's in Indonesië. Botsende religies, botsingen van generaties en het groeiende verschil tussen arm en rijk. Stand van de Sterren werd het afgelopen jaar al voor meer dan 60 internationale filmfestivals geselecteerd. En de documentaire kreeg al veel prijzen. De nominaties voor de Oscar voor beste documentaire worden op 24 januari bekendgemaakt. En de prijsuitreiking is dan op 26 februari.